Is de man op ziek naar hemzelf? Grutte Pier is een groep van christelijke mannen die het zo nou en dan bij elkaar komen om te praten over de rol van de man in de maatschappij, in het gezin en in het leeuwen. Mannencoach Klaas kent een wel vinden in dit thema en is ik wel benijd. Want Klaas, hoe is het maar de man van nou? Nou, de man van nou die is een beetje ziekende. Als reactie op de emancipatie van de vrouw van een aantal decennia is de man van nou een beetje in een soort van vacuüm te lang aan de kamer. Van ja, god ja, er werden nou hele oren dingen van mij verwachten. Wil ik dat wel? Dat wel bij me? Is het wel mannelijk? Vooral ik dat. Een week lang zullen we aan de slag, maar de mooie van Grutte Pier onder begeleiding van Klaas. In de auto, op een sneldiek, in de riegen van de bedrijfskantine, op de sportvelden. De man van nou is altijd in competitie. Dit is Klaas, je mannencoach. Klaas, dit ben een man van Grutte Pier. Zij wrakselen maar een aantal dingen, dus we willen ze deze week opdracht niet aan. Wat is een geschikte eerste opdracht? Nou, een man die houden van het meten, het zegt meten maar alkoor. Nou hebben we bedacht dat je met een aantal survival oefeningen doet. Waar is de sterkste? Grutte Pier, man, klaar? Ja, ga! Ja, voor! Ja. Waar het nou woon? Nou, dat weer voor mij heel helder. Iemand die hier toch duidelijk meer wedijver vermogen uit de oren. En dat zie ik in het lijst, die even hoe dat denkje heen en vleeg. Ja, dat gaat nou weer duidelijk het mansje. Hey! Hoe ging dit? Kan best van me, weer mooi teamwork. Geen competitie? Nee. Of een beetje? Beetje. Beetje, hè? Ja. En met competitie in het duister lim, verneem je hem dat? Als man? Het is een prestatiewereld in het leven. Dus er is altijd een concurrentie. En verneem je dat als man extra? Ja, misschien zit er nog geen. Niet zo dat oergevoel, winnen willen. Het gevoel dat ze belangrijk zijn, dat is van man, is dat een punt. En we leven toch wel in alles leven wat in een vrouwenmaatschappij, de besluitvorming en dat soort dingen. Vaak wel, we moeten het wel heel lang over praten en we moeten wikken en wegen. En man, die bent toch doelgerichter. Je is er gewoon bij ons op de schouders gestaan. Kom maar. Ja. Ik geef er een op. Ja, doe maar. Hegen. Oké. Nou, voer erop. Ik broek de spieren net zo bord meer. Dus die kracht is voort. Maar als zoveel helpt moet bij, dan kan ik wel mooi van. Vinden jou competitie in het duister lim? Nee, net meer. Het is bij mij meer coöperatie. Maalkoor, geerwerkje. Maar goed, ik heb geen werk meer, dus ik hoef daarin net meer te presteren. Je hebt net bij vrouwen, want dat kun je ook beter zeggen. Dat weet ik net zo goed. Ik heb de indruk dat vrouwen dat ik steeds meer doe. Ja? Ja. Ik in werk of in mijn auto's of Nou, net zozeer. Maar meer in de geldingsdrang. Ik doe net zo goed voor vrouwen te praten. Maar ik heb het gevoel dat dat wel zo is.